welke interessesfeer komen jullie? Welke interessesfeer? Ja. Heb je Nee, kort, één zinnetje. een zinnetje? Ja. De abt van de abdij van Saint-Omer, de abdij van Saint-Joseph, juist over de Frans-Belgische grens, die zit met een grote school en hij wil die school ergens anders plaatsen. Komt in Vlaanderen, 0 op de request. En via een bevriende pater uit Breda komt hij in Sluis terecht. Wonder boven wonder, in het toch tamelijk protestants gedicteerd land rond die periode. Hij mag een stuk grond kopen van 5,5 hectare en hij bouwt een school. Het pensionnat Saint-Joseph. Dat was een school voor 550 leerlingen. Het was een gigantisch complex. Zo eventjes, moet ik hier kan je ook nog zien, maar zo drie vleugels. Hij bouwt hier dus een school voor 550 jongens. Het was een modelschool. Ze hadden, ik spreek 1907, elektriciteit, centrale verwarming, een zwembad, een fysica en een chemielokaal, douches. En Sluis begon te leven, want ze hadden ook klusjesmannen nodig. Dus de paters gaven les, maar ze hadden mensen nodig om op te dienen. Ze hadden een tuinman nodig, ze hadden mensen in de keuken nodig. En Sluis begint een klein beetje op te leven. Maar 1907, wie gaat er spreken? Hey, weg. Ik weet niet of jullie je dat kunnen voorstellen. Een pensionaat, in die periode kwamen de kinderen binnen op 1 september en gingen ze naar huis op 1 juli. Zaten ze volledig jaar hier. Alles werd dus voor hen gedaan. Er was de plas. De zondag waren ze vrij tussen het lof en de vespers. Tussen de namiddag vieringen in de kerk en dan mochten ze in hun mooie zondagspakje rondwandelen. Maar die mama's die konden dat niet hebben natuurlijk. Hè. Ook de tijd van de eerste automobielen. En wie ging er naar de scholen? De betere burgerij. Nederlands, Belgisch, Frans. En die kwamen de zondagnamiddag kwamen we hier dus toe in Sluis. Zondag, dag des Heren, alles toe. Maar de Sluisenaars zijn eigenlijk katholiek. En die hadden dat in de mot. De herberg deed zijn deurtje open. Het snoepwinkeltje deed haar deurtje open. En zo begonnen dus de winkeltjes te draaien. Dat werd dus door de Nederlandse staat dus met de mantel der liefde bedekt. En pas in 1935 is er een afwijking gekomen op de wet op de zondagsrust. Sluis, Hulst en Baarle-Nassau kregen toelating om de zondag dus open te blijven. Dat verhaal leidt zijn eigen leven. Dus zelfs zo dat de firma Bols maakt zijn eigen drankje, dat heet monastiek. Dat is het Franse woord voor klooster. Die had een eigen likeurtje die tot in de jaren 70 nog geproduceerd geweest is. Dat er Frans gesproken op de school? Alle opleiding was in het Frans. Ja. Dat was intern dan? Intern, ja, van die zijn dus 10 maanden intern. Ja. Bestaat monastiek nog? Die drankwinkel, de drinkshop, die heeft de formule min of meer kunnen reconstrueren en die maken dus opnieuw dus nu het monastiekje. Het is een soort zoet drankje. De dames lusten het wel. De heren hadden liever dus een jonge of oude klaar, hè, maar de dames lusten wel hun monastiekje. 1940, Duitse inval, de Fransen paters vertrekken. Willen terugkeren in 1945. Er is toen een wet waarbij dus dat de Nederlandse staat de wederopbouw financierde, maar niet voor buitenlanders. Oorspronkelijk wel toegezegd. Er is ook nog een petitie geweest van de ouders om de school te herop te starten, maar de staat zei nee, jullie zijn Frans, wij gaan jullie school niet financieren. Maar het is even moeilijk.